De vogelgriep grijpt in Zeeland opnieuw hard om zich heen. En komen we er ooit nog vanaf? Vorig jaar was het de grote sterren. En dit jaar is het de kokmeel. Ja, wat zal het volgend jaar wezen? Dus die houdt die hard vast. En verder in het nieuws vandaag. Kunstenaar slavernijmonument bedreigd. En Brian van Goetem is terug. Goedenavond. Van de grote sterren is in Zeeland niet veel meer over. Hij is weggevaagd door de vogelgriep. En dit jaar lijken vooral de kokmeeuw en de zwarte kopmeeuw te bezwijken onder het virus. Tegelijkertijd vraagt het ruimen van de dode vogels steeds meer tijd van natuurbeschermers. Dit zijn André Hannewijk en Vincent Hoed van Staatsbosbeheer. Iedere woensdag ruimen ze hier in de Autrichepolder bij Westdorpen de dode vogels. Dat doen ze ook in andere gebieden in Zeeland. De sterfte onder vogels is ook dit jaar groot. In het begin was het wel tientallen per week. Ze broeden hier natuurlijk, dus ze hebben eieren, er komen jongen uit. En we zien nu dat de jongen met name het slachtoffer worden en dat de adulte beesten het redelijk overleven nu. Nu de vogelgriep een virus lijkt te worden dat blijft, gaat er voor natuurbeschermers veel tijd zitten in het ruimen van de vogels. Het verwerken ook van de gegevens, afvoeren van die dieren. Mensen instrueren, samen op pad, dat kost toch 2 mensen in dit geval de tijd. Dus zo'n 5 tot 10% kun je wel rekenen. Wekelijks ziet boswachter Hannewijk wat het virus doet met de kustvogels in Zeeland. Dat gaat een natuurliefhebber niet in de koude kleren zitten. Nou, dat heeft best wel impact, want je legt een heel mooi gebied aan met provinciegeld. Je maakt alles optimaal, dus je denkt van nou, dit jaar gaan we scoren met die kustbroedvogels, want die staan best wel onder druk en dat zijn toch kenmerkende soorten voor Zeeland. Maar dan blijkt dat zo'n griepvirus eroverheen gaat, ja, en dan gaat het hard natuurlijk. Vorig jaar was het de grote sterren en dit jaar is het de kokmeel. Ja, wat zal het volgend jaar wezen? Dus die houdt die hard vast. Ik praat erover verder met verslaggever Niels Schuurbiers. Niels, hoe groot is die sterfte nou in Zeeland? Nou, het wordt bijgehouden voor de zuidwestelijke delta. En dat gebied beslaat heel Zeeland, maar ook bijvoorbeeld ook nog de Biesbos. En als je naar dat gebied kijkt, dan zijn er dit jaar al 5.500 dode vogels gevonden. Dat is volgens boswachter Hannewijk vergelijkbaar met vorig jaar. Maar je moet daar wel bij in rekening houden dat het seizoen nog niet af is. En dat het zomaar eens op 7.000 dode vogels zou kunnen komen in de zuidwestelijke delta dit jaar. Ja, en dat kost sommige vogels dan dus gewoon bijna de kop, kunnen we constateren. Komen we er ooit nog vanaf van die vogelgriep? De boswachter die ik sprak, die is bang dat die vogelgriep wel een blijvertje gaat worden. En houdt er dus ook ernstig rekening mee voor de komende jaren. Ja, het verschil is wel dat dit jaar een andere soort getroffen wordt. Vorig jaar was het de grote sterren en die krijgt per broedseizoen maar 1 jongen. En daarom heeft dat virus dus ook zo huisgehouden in die soort. De kokmeeuw die dit jaar dus het virus vooral lijkt te hebben, krijgt meer jongen. Dus wat de gevolgen zijn voor de soort en hoe dat die erop gaat, hoe dat die zich zal herpakken, dat weten we nog niet. Ook niet of dat die soort dus volgend jaar weer getroffen gaat worden of dan een andere soort de pineut. Niels Schuurbiers, dankjewel. Op de N62 bij Westdorpen is vanochtend een 55-jarige man uit Hoek om het leven gekomen. Hij liep op de weg en werd aangereden door een vrachtwagen. Het is nog onbekend waarom de man daar liep, terwijl het verkeer met 100 km per uur voorbij raast. Dat wordt door de politie onderzocht. Kunstmestfabriek Yara en chemiebedrijf Dow hebben nog steeds geen definitieve klimaatafspraken gemaakt met het kabinet. Ook bij 18 andere grote CO2-vervuilers in het land ontbreken die nog, meldt nu.nl vandaag. Over 7 jaar moet de uitstoot van die grote bedrijven flink omlaag zijn gebracht. En Dow had beloofd de plannen klaar te hebben in juni, Yara al in maart. Maar het is voor allebei dus niet gelukt. En over niet gehaalde deadlines gesproken, Zeeland is waarschijnlijk de laatste provincie die zijn gebiedsplannen bij het kabinet inlevert. Samen met 3 andere provincies heeft Zeeland de deadline van 1 juli gemist. Noord-Brabant, Gelderland en Utrecht verwachten deze week nog met hun plannen te komen. Zeeland volgt vermoedelijk pas volgende week nadat het nieuwe provinciebestuur er naar heeft kunnen kijken. In die gebiedsplannen geven de provincies aan hoe ze de doelen voor natuur, water, stikstof en klimaat willen bereiken. Kunstenaar Zeus Hoenderop heeft naar eigen zeggen dreigmails ontvangen. De kunstenaar plaatste afgelopen vrijdag zonder toestemming een slavernijmonument op de boulevard van Vlissingen. Een dag later werd het vernield en kwamen er op zijn adres dreigementen binnen. Ik heb waarschijnlijk op lange tenen gaan staan van mensen die zich bezighouden met
met racisme. Toch heeft hij besloten om geen aangifte te doen. En als het gewoon bij mailtjes is, dan zijn het mailtjes en die incasseer ik gewoon. En hun hebben ook het recht om hun verhaal te doen. Zeg maar, zoals ik het recht heb om een statement te maken. Maar hun willen zich ook uiten. En als het daarbij blijft, vind ik het oké. Bovendien heeft Hoenderop het idee dat de heftige reacties niet alleen het gevolg zijn van het kunstwerk, maar er al waren. Dit monument gaat natuurlijk ook over bewustzijn. En alles wat nu naar buiten komt, was sowieso in de samenleving aan de hand. Dus het wijst eigenlijk alleen maar aan wat er al is. En dat we gewoon met z'n allen gewoon in gesprek moeten gaan. En daarom heet het monument ook KOM. Dus niet alleen maar de kom die er bovenop zit, maar ook dat we samen kunnen komen en met elkaar in dialoog kunnen gaan. Morgen gaat hij samen met de andere initiatiefnemer, Angelique Duindam, in gesprek met de gemeente Vlissingen over het monument. Want een vergunning is er niet. Alles wat er nu gebeurt, geeft juist aan dat het van belang is dat er een monument staat. Voetbalclubs lopen al jaren duizenden euro's mis bij transfers van voormalige jeugdspelers. Ze krijgen niet altijd de opleidingsvergoeding waar ze wel recht op hebben. In Zeeland speelt dat bij Bradley de Nooier, hier op archiefbeeld te zien. Hij maakte vorig jaar de overstap van een Roemeense naar een Bulgaarse club. Een transfer van 2 ton. De JVOZ zou nog recht hebben op €5.000. Ter vergelijking, dat is bij de JVOZ ongeveer het jaarsalaris voor een trainer. Er wordt de komende tijd flink gewerkt aan de molen in Biervliet. Vandaag zijn molenwerkers aan de slag gegaan om de molenkap terug te plaatsen. De kap moest op de ouderwetse manier, latje voor latje, op de top worden getimmerd. De kraan die nodig was om dus de kap weer op de molen te krijgen, die zou anders zo zwaar worden, die kan niet in Biervliet komen, zeg maar. Dus dan hadden we het hele dorp kapot gereden. Dus daarvoor hebben we gekozen om dus de molenkap weer in delen naar boven te doen. Over 3 weken moet de molen weer een kap hebben. En in het najaar zou die ook weer moeten kunnen draaien. Hij had de wielerwereld al vaarwel gezegd, Brian van Goetem. Maar de oud-renner uit Terneuzen maakt sinds enkele maanden toch weer deel uit van de wielerkaravaan. Als ploegleider van Beat Cycling helpt hij nu jonge talenten die dromen van een carrière als prof. We volgden Van Goetem in de Ronde van België. Weet je wat het daar is? Je kan daar ook niet te veel die weg blijven volgen over het fietspad. Dus voor mij als passie begonnen, uiteindelijk mijn beroep kunnen van maken. Nou ja, uiteindelijk wil ik dan ook wel die passie overbrengen naar een nieuwe generatie. En dan ja, op welke wijze dan ook, nu als ploegleider vind ik dat wel heel mooi. Wat maakt het leuk, de rol van ploegleider? Uiteindelijk het met de jongens bezig zijn, ze wat bij kunnen brengen tijdens de koers onderweg. Je ervaring kunnen gebruiken op basis van parcoursen, dat vind ik wel echt leuk. En ja, daar krijg ik ook wel moraal van dat jongens er wat aan hebben en mogelijk hun prestatie er ook van een stapje hoger kunnen zetten, zeg maar. Hij heeft heel veel ervaring opgedaan in de World Tour toen hij bij Lotto Soudal reed. En dan merk je heel goed in de koers dat hij gewoon heel veel ervaring heeft meegenomen uit die koers. En dat helpt ons enorm. Marcel, daar ga ik vast wel rijden die kant op, hè? Ja. Achter wie rijd ik? Kom op, hè, jongen. Kom op, hè. Ja, we zijn nu een renner aan het volgen. Daarin ja, proberen we eigenlijk het maximale uit de renner te halen. En tijdrit is altijd een beetje lastig, zeg maar, om de motivatie te blijven houden. Ja, moet je eigenlijk niet meer aan de pijn gaan denken en dan is het goed om iemand af te leiden. Go, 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 go. En opgangswerk. Tak, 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 tak. Kom aan, hè. Kom op. Alles, hè. Alles. Wat heb jij nou in de maanden dat je bezig bent al geleerd? Ja, vooral het people management, hè, het omgaan met mensen. Bijvoorbeeld coaching tijdens een wedstrijd, doe dat dus op die manier of op die manier. Of dat soort dingen, dat is eigenlijk overbodige info, dat weten we ook wel. Dat soort dingen, ja, dat realiseer je dan weer op het moment dat je terug gaat denken, hè, en in de geest van de renner kruipt, zeg maar. Waar staat Brian van Goetem over 5 jaar? Goh, dat kan alle kanten op. Kan zomaar ineens buiten de wielersport zijn. Voor hetzelfde geld zie je me terug op het hoogste niveau en ben ik misschien bij de klassiekers actief als ploegleider. Nou, dat zou je wel het mooiste vinden, hè? Absoluut. Kijk, dat vond ik zelf altijd een mooie wedstrijden om te doen.
Ik heb er ontzettend veel parcourskennis in die regio, heel veel getraind. Dus ik denk dat ik daar zeker mijn steentje kan bijdragen bij een ploeg die daar misschien net wat kennis ontbreekt. Het begon eigenlijk allemaal vrij donker, vooral landinwaarts een paar kleine buien. Maar het klaarde op vanuit zee, al werd het niet heel warm vandaag. Morgen af en toe eerst nog wat regen- of onweersbuien. Morgenavond neemt de kans op een flinke bui trouwens ook nog even toe. Woensdag overdag ook nog kans op een bui. Maar donderdag is er al wat meer ruimte weer voor de zon. Dan naar onze site. Aandacht voor een dode bultrug die vanmiddag is aangespoeld op het strand bij Nieuw-Haamstede. Het beest is zo'n 8 à 10 meter lang en is al in een verre staat van ontbinding trouwens. Gisterochtend werd de dode walvis al gemeld, 8 mijl voor de Nederlandse kust. En door de stevige noordwestenwind is hij dus aangespoeld op het Verklekerstrand. Meer daarover op onze site en natuurlijk ook in onze app. Samen met al het andere Zeeuwse nieuws natuurlijk. Ik wens u voor nu nog een hele fijne maandagavond.